Met dit miniatuurtreintje kan de bezoeker van de Linnaeushof in Bennebroek een reisje maken langs tientallen soorten dahlia's die hier door 120 samenwerkende kwekers geplant werden. Zeer fraai is de bloedrode Grand Duc met gele kraag, die evenals La Cierva behoort tot de halskraag dahlia's. De dahlia, die genoemd is naar een leerling van Linnaeus, de Zweedse botanicus Andreas Dahl, is geliefd om zijn talloze variëteiten. Uit het grote aantal kwekers dat zich bezighoudt met de teelt ervan, blijkt al dat deze in ons land zeer belangrijk is. Door kruisingen ontstond de anemoonbloemige dahlia, met een hart van tientallen buisbloempjes. Beelden en plastieken van de beeldhouwer Van der Velde zijn geplaatst tussen de bedden vol dahlia's, die met hun rijke tooi en felle kleuren veel insecten aantrekken. Sedert 1851 kent men de pompondahlia, waarvan de bloemblaadjes een trechtervorm hebben. Deze dahlia-show, waarvoor meer dan 70.000 knollen geplant werden, legt een kleurige gloed over de Linnaeushof, die na enige moeilijke jaren een nieuwe bloei tegemoet schijnt te gaan.